Ik heb in mijn handen een van de 8 machinegeweren die het toestel aan boord had in de nacht van 4-5 september 1942. Dit is een Browning .303 machinegeweer. Dit zat dus in de bovenste laag. Hoeveel verwachten jullie te vinden van zulk soort toch historisch materiaal? We hebben een aantal hotspots, om het zo te noemen, bij de detectie gezien. Maar we kunnen pas aan het eind van de berging, als we daadwerkelijk op ongeroerde grond zitten, zien wat er daadwerkelijk aanwezig was. Het vliegtuig zelfs leidt nog heel tijd voor een grutpad onder de groen. Alleen nog details binnen op dit stuit opgroeven. Mogelijk is het gevaarte uitenwanspot, doet er de groen rekken. En is van een volslijnvliegtuig heel nog geen sprake meer. Jonken het ziekje naar historisch materiaal had de ziektocht naar het lichaam van de Canadese boordschutter James Francis Cooper de hoogste prioriteit. Als het mij ligt, gaan we door tot het gevonden is. Want er binnen ook geruchten dat dit hier misschien helemaal net luidt. Dat zijn geruchten en dat is natuurlijk ook wel inherent aan het tijdstip. Het is lang geleden en dan heb je altijd te maken met geruchten, maar daarop kan ik mijn werk niet baseren. Dus ik moet eigenlijk uitgaan van de feiten en die probeer ik zoveel mogelijk te onderbouwen. En op die manier moeten we aan het werk en in ieder geval met zekerheid kunnen stellen dat hij niet op deze locatie ligt als hij er niet ligt. Het werk is dreig, omdat het vliegtuig in zwierversmarrige groen van het zwart leidt. Het materiaal dat naar boven hellen wordt hoe het water afviert en krijgt dan ook een goede schoonmaakbeurt. Het is de bedoeling dat het takom hier van een pad in Ljouwert komt te liggen. Ja, we kunnen het doen bij in het Friesmuseum, bij het Verzetsmuseum. We kunnen het doen op de vliegbasis. We vinden er wel een plekje voor. En in 2018 zullen ook in het kader van Culturele Hoofdstad, maar ook rond 4 en 5 mei heel veel activiteiten plaatsvinden. 15 april ook de bevrijding van Leeuwarden en Friesland zelf. Dus ik denk dat in die april-mei maand we heel veel dingen naar voren zullen halen. Het werk bij de Lancaster wordt het nog wel even. Takom wieken snijn met het publiek bij het werk Sjen. Je moet Wolfa reserveren worden.